Hallo mensen, ik ben Max en vandaag ben ik tot bij de ene en laatste aflevering van Hoe Maak Je Seizoen 1 en in deze aflevering de Gold Rush. Oké, het schijnt dus zo te zijn dat de bestanden beschadigd zijn geraakt na de bouw van de baan. Dus ik ga het dan even zo doen. Na het lange stuk van station, lancering en de remmen komen we bij de Top Twisted Head van 33 bloks hoog. Dat is het hoogste punt van de baan. Daarna gaan we diagonaal naar beneden, helemaal tot de bodem en vervolgens komen we in de Sting Loop terecht. Nadat we de Sting Loop uit zijn, gaan we diagonaal over het station heen in een camelback. Dus eigenlijk gewoon een soort van airtime hump is dat. Uit de camelback komen we in de overbanked helix. Dan komen we parallel naast zeg maar, de lancering terecht. En vervolgens ons laatste element en inversie, de dive loop, recht naar de remmen toe. Na het bouwen van de baan gaan we niet beginnen aan de supports, maar juist aan het gebouw. Waarom het gebouw? Nou, in dit geval is het zo dat de baan gaat zeg maar over het gebouw heen, op een paar plekken. Dus als je dan eerst een support gaat maken, volgens het gebouw en vervolgens alles weer slopen, dan is het en dubbel werk en het is een beetje lastig om te bepalen over hoe je alles moet gaan bouwen. Dus in mijn geval heb ik eerst het station gemaakt en vervolgens dan de supports. Ik moet wel zeggen, het station is niet het best gelukt in mijn ogen, maar ik ben ook nog nooit in de Gold Rush geweest, dus als ik er hopelijk tegen die tijd in ben geweest, dan zal er in het volgende seizoen misschien een remake van komen. Maar dat zien we dan wel. Geniet dan maar eerst van deze fast forward. En vervolgens komen we aan bij de supports. Het enige waar je op moet letten is dat bij de Top Twisted Head is er een beetje een grote stevige constructie. Aangezien je natuurlijk wordt gelanceerd en je veel G-krachten daar moet ondersteunen en moet kunnen hebben. Dus dat is altijd een heel mooi soort van driehoekige structuur. Dus dat heb ik proberen na te maken. Maar voor de rest zijn het van die hele simpele supports die je over hebt. Dus ja, heel veel uitleg is daarvoor niet echt bij nodig.
En dat was alweer de Gold Rush uit Slagharen. Volgende week de laatste aflevering van Hoe Maak Je Seizoen 1. Geloof me, daarna komen we terug. Maar in de tussentijd wil ik nog eventjes wat ruimte nemen voor andere projecten. Dat leg ik allemaal volgende week uit. Laat nog even een blauw duimpje omhoog achter en abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik jullie dus volgende week weer.